ontwikkeld om te presteren. Oral-B presenteert de Pro 7000 Smart Series. De premium tandenborstel van Oral-B. Ontwikkeld om beter te presteren dan alle andere tandenborstels van Oral-B. Deze heeft 7 functies, Bluetooth en een hoogwaardig reisetui. De eerste ter wereld in zijn soort met Bluetooth. De Oral-B Pro 7000 Smart Series voor een optimale reiniging. Maakt verbinding met je smartphone om je poetsprestaties bij te houden. En biedt feedback en entertainment waarmee je je dagelijkse poetsbeurten personaliseert. Daarnaast maakt het hoogwaardige reisetui het heel makkelijk je handvat en verschillende opzetborstels overal mee naartoe te nemen. Ultieme kracht en uitmuntende resultaten. De Pro 7000 Smart Series heeft maar liefst 7 functies. Dagelijkse reiniging plus drievoudige poetsdruksensor, tandvleesverzorgingsstand, sensitive stand, whitening stand, draadloze smart guide, grondige reinigingsstand, tongreinigingsstand. De tongreiniging is een speciale poetsstand om de tong te reinigen. De grondige reinigingsstand helpt je langer te poetsen voor een diepe, grondige reiniging. De drievoudige poetsdruksensor vermindert automatisch de snelheid van de borstel om te hard poetsen te voorkomen. En Oral-B's unieke 3D-technologie pulseert, oscilleert en roteert voor een diepgaande tand-voor-tandreiniging. De Pro 7000 Smart Series, ontwikkeld om te presteren. De eerste ter wereld in zijn soort met Bluetooth. Verkrijgbaar in wit en zwart. Geschikt voor al onze opzetborstels. Oral-B, het meest gebruikte tandenborstelmerk door tandartsen wereldwijd.